aankoopzone volledig vrijhouden. Ook achter de afsluiting blijven. En achter de aankomstlijn ook de baan volledig vrijhouden. Zodat de renners rechtdoor kunnen spurten. Mag ik dat met aandrang vragen, alsjeblieft. Want we verwachten een spurt met een feit. Nee, het is Jorrit Vermette. De bal in Koekelaren. Handjes klap voor Jorrit Vermette. Zesde overwinning. Hij heeft zich ontdaan van zijn vluchtgezellen in de spurt. En die spurt die wordt gewonnen door... En nummer 3, Jordi Olibos. De bal uit Drongen. Dat wordt de nummer 2 op het podium. Waar de glanzrijke triomfator. De man uit Bovenkerken Koekelaren, West-Vlaanderen, is hier de winnaar van deze sportwedstrijd van de landelijke jury in Assenede. En we hebben 2,85 die bijna op zijn moeder roept. 2,85 Jonas de Voet. Misschien heeft hij in de ultieme kilometers nog een aanvalspoging op het getouw gezet. Maar Joran Vermet, wat een kabinetstukje heeft die man uit Bovenkerken hier afgeleverd in de Diederikstraat. Hij wordt hier de glansrijke winnaar voor Jordi Olibos, de man uit Drongen, de aalvlugge spurter. En wie komt er op plaats 3? We zijn benieuwd. We zijn ook in de slotfase van die derde etappe op Deens grondgebied in de Ronde van Frankrijk. Maar we houden voorlopig nog de baan vrij. Proficiat opa Norbert met de zesde overwinning van uw Foulain. Baan volledig vrijhouden, mannen. Supporters, familie, sympathisanten, dorpsgenoten uit Assenede. We verwachten nog een spurtje van de achtervolgers. Joran Vermette, straks voelen we hem even aan de tand. Voor zijn wedstrijdanalyse. Een tijdrijder puur zo, een man die het finale naar zijn hand kan zetten met een ultieme jump. Zoals hij onder meer deed in Merendree, enkele weken terug. Hij boekt hier zijn zesde overwinning, een prachtoverwinning, in het zonnige Assenede. En we verwachten nog een pelotonnetje, een pakketje achtervolgers. Die spurten voor verre ereplaatsen, baan volledig vrijhouden, mensen. Santa Maria, Insel die aus Träumen geboren. Ich hab meine Sinne verloren. In dem Fieber, das die Feuer brennt. Ein Kornfleischsignal, das betekent. Attentie, mensen. Blijf voorlopig en veilig achter de afsluiting. Spurten voor jullie plaatsen. En dat wordt een spurtje. Een kolfje naar de hand voor het nummer 4. Het nummer 4 van... Jörg Steyaert wint.